Jeker jaar is het waar een spel. Wij hebben het gepeerd skutteld. Wij kiezen de ezelsoeren. En wat staat ons nu weg te wachten? Een van de wichtigste dingen van de Vastelovend is het omdraaien van de macht. Historisch gezien had de ongeloog van de bevolking het deze dag voor het zeggen. Het is daarom dat u nog immer de stadsprins daags voor de Vastelovend symbolisch de sleutel van de stad kiet. Waarmee dus ook de macht over de stad aan hem en de gewone mens is overgedragen. En met die macht in de hang van de gewone maan kent hij ongestraft eens richtig de draak steken met die hoogpieven die de rest van het jaar boven hun steunt. En dat gesteggel met de plaatselijke autoriteiten is een traditie die vier tijdens de tocht geer in Iro houden. Maar voordat ik metneem naar wat vier met al die hoogpieven uitgespookt hebben en zie met ons, moet ik eerst een voor de Vastelovend ongekende samenzwering bekennen. Tijdens een van de draaiboekbesprekingen steekt daar bij ons de burgemeester van Berk in de Schellemetoeren. De laatste jaren had hij ons al op de meest bijzondere manieren ontvangen. De eerste keer in 2017 op haar motor. Een jaar later spande ze ons wie paard voor ons eigen shoot. En afgelopen jaar probeerde ze als maan verkleed op de shoot te komen en had ze tussendoor als shootemaner jurken aangetrokken en wie vrouwelijk geschminkt. Want zo'n burgemeester zich dan nu hier in het hol van een leeuw meldt, kan dat niet veel goeds betekenen. Hier gunt tradities overboord, want kijk maar daar staat het. Matroos Christine, de allereerste vrouwelijke verstekeling op de shoot. Ik heb een verstekeling aangetroffen. Ik wist het. Ik heb het vermoeden. Ik stel ik voor aan het eerste vrouwelijke lid van de Blauw Shoot. Een geweldig applaus voor onze burgemeester Christine van Basten. Maar inmiddels de burgemeester van Berk houdt dit jaar het en ander voor ons in petto. Kijk maar eens wat virus allemaal hebben moeten laten welgevallen. Alweer voor de 4e maal hingerie. De shoot is weer hier en daarmee zijn verblie. Welkom in Vols, want wir heten u allen nu welkom in Vols. Ook al komt hier uit Heerlen. Het is in één woord fantastisch dat de Blauw Shoot al voor de 70ste keer de Vastelovend kunt aankondigen. Het belooft alweer een schön Vastelovend te werden. Met hun voorzitter Lars Valkenberg. Wat doet Geer en Heerlen met zo'n schone achternaam? Het ergste is natuurlijk voor deze mannen van de Blauw Shoot. Ze houden erin, maar die wonen op Kerkrooi. Dus dat zei toch wel genoeg over Heerlen. Nu de Marktbuurt, die staat er. Dit is serieus van u. Niet te filmen. De begossen cijferen over het bestuur van de Blauw Shoot. Dat die zich zoveel zouden menen. Ja, maar het zag de anderen toen moest niet zo zitten te mimelen. Toen moest je blij zijn dat ze met moest varen. Weet ze überhaupt wel waarom het bestuur de Sinias heeft uitgekozen? Nee, dat maakt geen idee. Omdat ze de bril niet opheiden toen ze die films voor die zogen. Gelukkig hebben vier dan immer onze moeilijkmaker Huub lenen om te reageren op hun verbieden naar ons en als leefstad Heerlen. En hun te wijzen op alles wat zo al fout gaat in een eigen stad of dorp. Gezag in de prachtig versierde rood zo. Hangen die kop van de 4 verloren op. Dan had ik het gehad dat ik er trots op word dat de minister van Verkeer en Mobiliteit heen wordt in Lonneke. Ik moet u ook zeggen, dat is ook nuttig. Dat wordt echt nuttig. Want mensen er tom en Duits heen, dan krijg je eens een sightseeing door Lonneke. Doet dat juist wie de shoot 40 jaar had ontvangen. Dat ze stond in de zon zo. Stoor, geef ze niks te zoeken, dan doet hij vanzelf wel goed. Ik weet, burgemeester, je hebt een zwak voor de shoot te maken. Maar dan om stiekem toch losmittig als verstekeling. Londen, juni. En het schönste is, ze zeggen nog tegen me, je zegt, Huub, weet je nog, die foto op de canapé. Ik weet het. In een oud wethouder van Landgraaf, gewerkt bij de gemeente Heerlen en nu burgemeester bij de Vols. Ik moet zeggen, leef nu je Vols. En die voorheid is meteen gestiegen.
Maar Noorderhuub zijn we nog niet gans fertig met het gesteggel. Nee, het moet maar eens gedaan zijn met al die politici en partijen die van al beloven, maar snel vergeten. Het werd tijd voor een partij die eindelijk eens de wichtige belangen van het volk behartigt. En niet alleen met die 3 gekke vastelovensdag, maar het ganse jaar door. Leef Lui van Limburg. Ik stel aan uw vuur geen partij van rood of groen, van links of van rechts. Nee, een partij voor jekerinnen. Van spas en plezier. De Blauw Partij. Het woord is aan onze formateur door Lambert Schlufjens. Maar het gaat in de politiek in de hoofdpartijen die veel beloven en niets waarmaken. 4 tegen beloven de garres niets, maar 4 behouden die belofte waar geweest. We gaan eens kijken de verwachte 4 zetels die de Blauwe Partij zou kunnen gaan bezetten door de volgende verkiezingen. Het lid van de Blauwe Partij moet men natuurlijk minimaal 2 maal een week hartstikke blauw zien. Ik dat niet meer gewoon een perfecte kandidaat heen. Dus komt hij maar gaan zitten. Dat had natuurlijk... Dat moet voor alleen nog een beetje aan team willen doen. Want er moet 1 partij werden, maar er moet richtig op één kunnen steunen. Handjes eventjes naar boven. Zo, er moet even zo op één kunnen steunen. Zo, en dan ik goed vasthouden. Je moet ik richtig verankeren. Ja, ja, zo. Blauw, blauw, blauw is ook blauw partij. En bist du ook blauw? Kom dan op blauw. Echte blauw, de Blauwe Partij. Ja, dames en heren. Nou, daar ben ik toch eens benieuwd wie dat het volgend jaar met de verdeling van de raadzetels gesteld is. 4 hoort het in ieder geval goed in de gaten. Maar het blijft natuurlijk vastelovend en we moeten het ook niet allemaal te serieus nemen. Hier wens ik door hem Geer voor de komende 3 dagen een fantastische vastelovend. En we willen hier afsluiten met als lijfspreuk het Ad Nargoniam op Noord-Nederland. Heer Ad Nargoniam! Daar waren hem, sloes!